Kijk een beetje naar eigen dorpers. Dan gewoon een beetje aan, dat is toch wel gezellig. Jan? Jan? Maak gewoon een beetje aan het peens volbloed bij elkaar, alsjeblieft. Volbloed hoor. Het peens volbloed. En dan mooi staan. Je moet rechtop staan, want die mensen met wat. Sta rechtop. Je hebt je knieën, maar je voorbereid. Kijk van mij. Ja, even maar je bokken doen. Dat is niet allemaal een bunker. Ja, dat is nogal lang. Dat is nogal lang. Maar ja, zo je dat zo. Ja, dan moet je gewoon nog eens baan aan. Dat is al een shot. Mooi shampoo. Nee, nog even mooi. Hij is nog een mooi leuk gezet. Ik ben nog een paar minuten. En ik kijk naar man. Je bent nog paar. Dit is de bak van Nicolari.